Een groep van zo'n 150 boeren had maandagmorgen demonstreerd voor het stadhuis in Dokkum. Het centrum werd voor een part afsluiten. De boeren hebben een petitie aanbieden om burgemeester Johannes Kramer van de gemeente Noord-Est-Friesland over de wateragenda. De boeren willen voorkomen dat de gemeente de intentieverklaring voor de plan in het watergebied tekent. De gemeente reageerde het college ook al oproepen die intentieverklaring net te ondertekenen, maar dat willen burgemeester en wethouders niet kunnen hadellen. Verantwoordelijk wethouder Boerema is onder de indruk van de demonstratie. Indrukwekkende manifestatie en ik begrijp en ik snap de zorg van de agrariërs ook. En die snapt ons college ook. En dat hebben we ook nadrukkelijk meegenomen in onze reactie op de motie. Want het is inderdaad natuurlijk zo, kustontwikkeling, ja, dat heeft alles te maken met een agrarisch land. En als je kijkt die boeren in de zomerpolders, als je kijkt naar de aardappelteelt, ja, die agrarische sector is hartstikke belangrijk voor ons. Dus die zorgen die delen wij en we zullen ook echt als college ons inzetten voor de agrarische sector. Dat staat op nummer 1, want dat is gewoon een hele belangrijke economische factor in onze regio. De boeren lieten het daar net bij zitten en gaan nu het over haar toekomst. Ze vinden dat er in de wateragenda net genoeg aandacht is voor de Boetendijkse simmerpolders en het zoutwordende land. Simmerpolders die jaren beschermd te wezen, maar wat het pijnpunt nou eigenlijk zit is dat wij de Waadzee meer hun gang gaan laten willen. Dat betekent ook eventueel dat de dieken terugstutsen worden van een simmerpolder. Dat dan ook het zeewater onder een primaire A-diek komt. Om de boeren met zwargen in de midden te komen, had wethouder Boerema voortendaallijks een lijntje naar Den Haag uitlijn. We hebben vandaag contact met het ministerie van LNV, het Rijk en de provincies. En dan willen we eigenlijk ook van die 3 instanties een verklaring opnemen nog in die gebiedsagenda waarin die zomerpolders extra beschermd zijn. Waar dus expliciet wordt aangegeven, de zomerpolders komen niet in gevaar. Om ook tegemoet te komen aan het protest van vanmorgen en de onrust in onze gemeenteraad. De gemeente praat Jonne in een spoedgeerkomst nog eens over het wel of net ondertekenen van de wateragenda 2050.